zien we dan. Hoi, ik ben de best. Hoi, hoe gaat het erbij? Ja, wij zitten hier, daar zitten hier. Ja, ik zie net, ja. Oh nee, ja, ik zie hem. Hoe gaat ie? Mooi. En, hoe gaat het bij die camera? Hey! Hopelijk gaat het wat goed. Je moest erop stingen, dat gaat zo. Ja.